Voor de bovenbouwleerlingen van het Swing-college in Oostburg stond in aanloop naar de gemeenteraadsverkiezingen een politieke middag op het programma. In de aula verzamelden kandidaten van de 9 in Sluis deelnemende partijen zich om te reageren op stellingen en kort met elkaar in debat te gaan. Voor de leerlingen was het vooral luisteren. Ik vond wel dat ze misschien minder moesten praten, want ja, je kon wel zien dat de concentratie op een duur gewoon niet meer er was. Ik vond het best wel interessant. Ik heb veel geleerd over partijen en ik denk dat ik een goede mening heb kunnen vormen. Wel interessant, maar ik denk dat er wel meer echt geluisterd moest worden naar de mensen zelf, zeg maar, de leerlingen zelf waarvoor ze hier zijn. Maar voor de rest vond ik het wel informatief. Voorafgaand aan het debat hebben de leerlingen zelf antwoord gegeven op de stellingen en de uitslagen daarvan verschenen op het scherm. Thema's waren uiteenlopend, van de voorzieningen in de gemeente tot wel of geen AZC en van woningbouw voor toeristen tot het openbaar vervoer. Hoewel sommige daarvan misschien niet helemaal geschikt lijken voor de aanwezige doelgroep, zijn er toch genoeg onderwerpen die wel relevant zijn. De huizen en ook gewoon school. Ik vond het belangrijk wat de plannen voor de jeugd waren en hoe ze zeg maar, de toekomst goed voor ons kunnen inschatten. Zeg maar. Ik denk dat het vooral nu ook gewoon gefocust moet worden op de toekomst en dat het nu aangenaam is voor de jongeren hier. Want anders gaan ze echt allemaal de stad in en dan wordt het hier alleen maar erger met die vergrijzing. Dat wordt gewoon niet... Er blijft niemand meer over hier. De thema's waren misschien niet allemaal van belang en de tijd leek wat langzaam te gaan. Maar als het aan VVD-lijsttrekker Kent Verduin ligt, was er zeker wat te halen. Ja, ik denk het toch wel. Ik denk voor de toekomst, ja, ze gaan zich wel vormen over natuurlijk van waar pas ik bij. Als ik naar mezelf kijk van vroeger, dan was ik ook van ja, wat vind ik prettig om te horen. Dan kom ik daar toch wel op, ja, eigenlijk wel. Ik denk wel dat dat een basis is, ja. Is het ook niet heel veel bij jongeren dat ze bijvoorbeeld heel erg gewoon luisteren naar wat hun ouders zeggen en dat ze later pas echt een eigen mening gaan vormen? Ja, denk ik zeker. Ik denk dat het gros van de jongeren, zeg maar, waar ze mee opgevoed zijn van thuis, tot dat ook wel een beetje de leidraad is. Maar ja, dat is ook de opvoeding die je krijgt en hoe je al van heel jongs af aan gevormd wordt. Ja, dat denk ik zeker. Ja. Slechts een handjevol leerlingen van het Swing-college mag op 18 maart naar de stembus. Daarom komt er op school ook een verkiezingsdag. Alle leerlingen mogen hun stem uitbrengen op de partij waarvan zij denken dat die het best bij ze past. Maar welke partij dat gaat worden, is nog maar de vraag. Ik zou het eigenlijk niet weten. Ik heb zoveel gehoord. Ik denk dat ik het nog niet weet. Ik moet nog even beter inlezen daarover, denk ik. Ik denk wel PvdA voor wat ik nu gehoord heb, want ik interesseer me wel in de politiek en ik ben al langer wel voorstander van GroenLinks PvdA en ook D66, maar ja, die waren er niet bij.